Waarschijnlijk heb je het al gehoord, GTA 6 is andermaal uitgesteld. De release datum is minimaal een half jaar naar achteren gedrukt. Eerst zou die eind 2025 uitkomen, maar inmiddels wordt dat ongeveer halverwege 2026. Voor nu is die datum vastgesteld op 26 mei 2026, dus er is wel een echte datum gecommuniceerd. Dus ik denk wel dat we daar enigszins van uit kunnen gaan, maar je weet het natuurlijk nooit. Dus dat is natuurlijk super jammer, maar het was een klein beetje in de lijn der verwachting. Want het was mij een beetje te stil rondom GTA 6. Ik had inmiddels al wel wat meer leaks verwacht, maar die kwamen niet. En dit is natuurlijk de reden. Ze zijn nog hard aan het werk. Ongetwijfeld komt het de game ten goede. Ze moeten nog even wat langer geduld hebben. Tot die tijd kan je natuurlijk gewoon GTA 5 volgen op ons kanaal. Wij zijn nog steeds bezig met onze eerste playthrough. Dus volg ons kanaal om te zien hoe dat verloopt. Maar Rockstar heeft ook weer een nieuwe trailer vrijgegeven. De tweede GTA 6 trailer. Die ga ik nu voor het eerst bekijken. En dan kunnen jullie ook zien wat mijn eerste reactie op die trailer is. Oké, daar gaat hij. Ik ga hem eerst één keer gewoon helemaal laten spelen. Even tot het einde kijken. En daarna zal ik kijken of ik wat leuke dingetjes eruit kan pikken. Om even aan jullie te laten zien. Daar gaat hij. Begint gelijk met het geluid van de oceaan. Het stuk in Florida speelt het zich af. Dit is Jason volgens mij, een van de hoofdpersonages. Ja, dit is Jason. See you, Brian. Love you, Jason. Zie je, Brian. Dit is zijn huis dan, denk ik, of zo. Pats, hoppa. Wat een backslap. Er vliegt het vliegtuig over. Dit is Miami Beach, misschien is dit Muscle Beach. Dus waarschijnlijk kan je ook workouts doen in GTA 6. Het street art ziet er ook heel vet uit. I'm here for Lucia Caminos. De gevangenis, dit is waar Lucia zit. What's your name? Lucia is het andere hoofdkarakter. I think you heard before. You might have. Ja, daar is Lucia. Dus Jason komt hier Lucia uit de gevangenis halen. Hey. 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 Rockstar Game Presents. En Jason en Lucia zijn een stelletje. Dus dit wordt denk ik een soort Bonnie en Clyde story. Oh, holy shit, hé, wat een uitzicht. Trust me, this place is just the start for us. Ring the bell, shots, baby. Who you know and what you got. Jeez, wat ziet dit er vet uit, hè? Yo, D, this full effect? Ik ben dus ook erg benieuwd hoe dit verhaal zich ontvouwt. Want je speelt dus waarschijnlijk met Lucia en met Jason. Dus je kan denk ik ook switchen tussen je hoofdpersonages. Maar dit zal vast ook wel weer een verhaal met verschillende eindes zijn. Er zal denk ik één einde zijn waarbij ze lang en gelukkig leven. Er zal misschien ook een einde zijn waarbij een van de twee misschien wel doodgaat. Of misschien nog een derde einde waarbij ze gewoon uit elkaar gaan. Dat gaat vast gebeuren. Dus als die game er is en dat blijkt inderdaad waar te zijn... Help me even herinneren dat ik dat hier al voorspeld had. Hey. Ik denk dat Lucia community service moet doen. Man, wat zit hier veel detail in, hè? Het is echt niet normaal. Hey, if you got friends, can you hook me up, please? Wat is dat voor guy? GTA 6, jongens. Jeetje, mina. 26 mei. En hij komt in eerste instantie uit, dat zag ik even snel eronderin staan. Hier staat het. 26 mei 2026 komt hij uit. Dus die datum is, denk ik wel echt de datum dat hij echt uit gaat komen. Maar hij komt dus in eerste instantie, staat hieronder, voor de PlayStation 5 en voor de Xbox uit. En dus niet voor de PC. Dat is natuurlijk wel een beetje taai, want ik speel eigenlijk al mijn games op PC. Maar ik wil natuurlijk GTA 6 wel gewoon spelen. Dus misschien moet ik dan toch maar gaan kijken of we een PlayStation of een Xbox gaan aanschaffen. En kijken of ik daar ook video's mee kan opnemen. Maar dat heb ik nog nooit eerder gedaan. Dus dat wordt wel weer een uitzoekwerkje. Maar gigantisch vette trailer. Laten we eens even kijken of we wat details eruit kunnen pikken die er heel vet uitzien. Kijk, dit is het opening shot. Dit is natuurlijk Miami. Dit zijn denk ik de Florida Keys, of niet? Dat moet bijna wel. Je kijkt wat een detail, hè. Je zit ook daar rechtsboven zien gewoon een heel klein vliegtuigje. Die zit denk ik achter mijn facecam. Kunnen jullie denk ik net niet zien. Ook hier allemaal vogeltjes in de verte. Zien we iets in het water zwemmen? Ik denk het wel. Ik zie hier iets. Het zijn denk ik dolfijnen of zo. En hier komen we denk ik bij het huis van Jason aan. En dit is waarschijnlijk dan zijn auto waar hij in gaat rijden. Maar let ook even op. Hier onder zijn huis. Hier kruipt
een diertje. Ja, een soort lizard. Laat me heel even voor uitspoelen, dan kunnen we even zien hoe die beweegt, dat beestje. Kijk, die kruipt gewoon zijn huis onder. I'm just fixing some leaks. Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some En ik zie nu, ik zag het ineens bewegen hier op de achtergrond bij deze man, bij die blauwe bakken daar. Daar zit een, ik denk het zal een raccoon zijn, het is niet helemaal scherp. Een wasbeer, sorry, dat is natuurlijk het Nederlandse woord. Dus die zie je hier bewegen. properties with Zie je dat? paying tenants. Zie je dat? Oh, that's why you came by? Wat? Just go get me my checks. See you, Brian. Love you, Jason. Hier is Jason in zijn auto. Ik denk, als je naar zijn horloge kijkt, dat je dus ook op zijn horloge onder andere kan zien hoe laat het is, wat misschien de temperatuur is. Daar lijkt iets op te zien te zijn. Hi Jason. Kijk, hier zit hij op de snelweg. Hier zitten mensen achter in deze auto. En hier komt een vliegtuig over. Wacht even, ik ga nog één keer terug. Kijk, dit is ook wat een detail, jongen. Moet je even goed kijken. Je ziet hier allemaal vlekjes zitten. Dat zijn de vlekjes die op zijn voorruit zitten. Want hij zit natuurlijk in de auto. Kijk vanuit de auto naar buiten toe. Dit zijn vlekjes op zijn voorruit. Ik dacht eerst dat het vogels waren. Maar dat is niet zo. Ik doe nog een klein stukje terug. Dan kan je dat zien. Moet je opletten. Hier komen vogels voorbij. En daarna zie je die vlekjes. Dat zijn dus gewoon... dat zijn gewoon vlekjes op zijn voorruit. Wat een detail. Is niet normaal, toch? Dit is ook niet normaal. Wacht even, ik ga weer een klein stukje terug. Dit is echt niet normaal. Let op die flesjes bier. Het bier in die flesjes beweegt gewoon. Je ziet het gewoon heen en weer bewegen terwijl hij loopt. Dat is toch insane? Er staat op zijn shirt, terwijl hij Lucia komt ophalen. Let freedom reign. Hilarisch. Daar is Lucia. Hey, Hey. Maar volgens mij is Lucia, ik denk, het echte hoofdpersonage. Of het zijn allebei hoofdpersonages. Dit is een overval, denk ik. the new beginnings. Moet je ook kijken, kijk daar die flesjes, hè. Dus dat ene flesje heeft echt zo'n klein inkepingje in dat stukje folie wat er omheen zit. Wat is dat voor detail? Dat is toch niet normaal meer? Kijk ook even naar de huid van Lucia hier. Die zie je ook gewoon helemaal glinsteren. Het is een beetje, misschien een klein beetje zweterig of zo. Maar dat glinstert gewoon helemaal in het licht wat in die tent zit waar zij nu zitten. Echt waanzinnige detail, niet normaal. Je ziet ook een soort van kleine, ja wat zijn het, een soort van kleine plekjes op haar gezicht. Een soort sproetjes. Insane. Moet je dit ook even zien. Dit vond ik net ook al heel indrukwekkend. Dit uitzicht. Ik kom echt bijna elk jaar wel op een van de Waddeneilanden. En mijn favoriete Waddeneiland is Ameland. En aan de onderkant van Ameland heb je een soort van dijk waar je overheen kan fietsen. En die grenst precies aan de Waddenzee. En als je daar op het juiste tijdstip overheen fietst, dan heb je echt waanzinnig mooi licht. En als die Waddenzee dan rustig is, dat is een beetje diezelfde vibe als dit. Dan komt er een soort van heel rustgevend gevoel over je heen. Daar word je heel relaxed van. Dat is een beetje de vibe die ik hier ook bij krijg. Ongelooflijk. Je ziet hier in de verte ook allemaal bootjes varen en wat zwaantjes of eendjes of zo in het water. Waanzinnig. Trust me, this place is just... Dit is volgens mij Lucia. Die moet denk ik toch, dat zei ik net al, die moet volgens mij community service doen in de game. Waarschijnlijk moet jij dat dan ook gaan doen. Dus zij moet hier denk ik afval oppikken. Dus dat zal waarschijnlijk ook wel een opdracht worden in de game dat jij afval moet gaan oppikken als Lucia zijnde. This is the start for us. Ring the bells. Ring the bells! The only thing that matters. Us cops, we gotta protect each other. Dit zal denk ik ook wel een, nou niet een hoofdpersonage, maar iemand zijn in de game waar je wat opdrachten voor moet gaan doen. Gok een vriendin van Lucia of zoiets dergelijks. Misschien een influencer in de game? You and me. Ik zag hier... Kijk, dit is Lucia, die is aan het kickboksen hier. Ook ongetwijfeld dat is vast ook iets wat we in die game moeten gaan doen. Kickboksen met Lucia. Ik kan haar tegenstander niet zien. Lijkt op een man. You and me, Lou. We got this. We got it. Bam! Moet je even die knal zien. Jezus mina, hé. Hoe realistisch is dat, die knal? Insane. Dus dit zal vast een missie ook zijn. Ze lijken hier bijna uit een vliegtuig te gaan vallen. Dit is de auto van Jason en hij sleept, nou wat is het, een kluis of zo achter zich aan? Op zo'n container met van die wieltjes eronder. Kijk, en dit wordt een ding in GTA 6.
Dus daar krijg je denk ik ook gewoon een ingebouwde social media in GTA 6. Dit zal een influencer zijn, zo te zien. Vriend van Lucia en Jason, want die staan op de achtergrond. Misschien kan je ook wel zelf influencer worden in GTA 6. Je hebt natuurlijk straks ook GTA 6 online. Dat je gewoon in GTA 6 online influencer wordt. En op die manier weer volgers kan krijgen. Dat zou toch grappig zijn? De stripclub. Ammu-Nation! Haha! Dit valt me nu pas op. Mijn ogen gaan direct naar dat scherm waar Ammu-Nation zit. Maar je zit hier gewoon, denk ik, in het huis van Jason, als ik het zo zie. En hier ligt dus ook een controller. Zo te zien een PlayStation controller. En hier staat een PlayStation naast die tv. Dit is een PlayStation 5 volgens mij. Wat een detail, hè? En daarbuiten, op het dek, hier zit een vogel. Maar die zit achter mijn gezicht. Dat kunnen jullie niet zien. Hier komt Lucia terug van Community Service. Dit zijn natuurlijk de Florida Everglades. Nou, dat wisten we al dat die natuurlijk in de game zouden komen. Dit is een helikopter en zo te zien is dit Jason die in een helikopter zit. Hij zit achter een hovercraft aan. Ik neem aan dat er ook wel een missie in GTA 6 komt dat je zelf een hovercraft moet besturen. Daar ben ik wel erg nieuwsgierig naar. Is wel iets wat ik graag ooit nog in het echt zou willen doen. Een hovercraft besturen. Volgens mij is dat onwijs moeilijk, want die dingen zijn bijna onbestuurbaar als ik me niet vergis. Maar het lijkt me wel heel vet om een keer te doen. In GTA 6 kan dat wellicht. Hey, if you got friends, can you hook me up, please? Even één klein stukje terug. If you got friends, can you hook? Kijk, deze guy, dit zal een vriend van hun zijn, denk ik. Want die zit meerdere keren in deze trailer. Die zit hier in een werkplaats zo te zien voor boten. Ik zie achterin een hele grote jacht. Maar je ziet ook dat er achterin wordt gewerkt aan die boot. En daar komen helemaal vonken vanaf. Dat is toch waanzinnig vet. Dat soort detail, dat is echt insane. Geen enkele andere game heeft dat gewoon. Me up, please. Miami. Maar goed. 26 mei 2026. Zet die datum in de agenda. Dit was dan mijn reactie op de tweede GTA 6 trailer. Ik ben weer extreem onder de indruk. En natuurlijk maakt zo'n eerste trailer natuurlijk nog veel meer indruk op je. Maar ik denk dat deze trailer stiekem veel meer detail er nog in heeft zitten dan die eerste trailer. Maar deze game wordt echt insane. Ik vraag me ook af of mijn computer dit überhaupt gaat trekken. Dus ik moet daar denk ik TCT ook echt even naar gaan kijken. Maar we moeten nog even geduld hebben. 26 mei 2026, dan komt hij uit. Tot die tijd kan jij GTA 5 volgen op ons kanaal. En laat even een like achter en vergeet niet om te abonneren. En dan zie ik je graag bij een volgende video.